iedereen en welkom terug bij de Little Movieroom. Deze week gaan we van start met de eerste afbeelding van Ocean's 8, de vrouwelijke versie van Ocean's 11. Veel is er nog niet geweten over het plot, maar daar zal al snel verandering in komen. I believe that an enemy is coming from far away. I'm looking for warriors. This stranger. Others like him. I'm building an alliance to defend us. It's very important that I see this man. Ben Affleck zagen we in 2016 al even aan het werk als Batman in Batman vs. Superman. En ook in de Justice League maakt hij zijn opwachting. Vorige week hadden we het al even over zijn laatste film die het niet zo goed doet aan de box-office. En ook deze week kwam er weer slecht nieuws over Ben Affleck. Hij zal namelijk niet meer de regie op zich nemen van de nieuwe Batman-film. Meteen daarna werd er ook al een nieuwe shortlist van mogelijke regisseurs gereleased. Matt Reeves staat ook op deze lijst. Hij is de regisseur van onder andere de Planet of the Apes films. Maar ook George Miller, die we kennen van de Mad Max films, prijkt op deze lijst. Van George Miller is ondertussen al gekend dat hij was gekoppeld aan Man of Steel 2. En als laatste werd ook Denis Villeneuve vermeld. Maar van hem weten we dat hij binnenkort heel druk zal krijgen met de nieuwe Dune-verfilming. Waarover later meer. De opnames voor The Batman zouden in de lente van 2017 van start moeten gaan, om dan later in 2018 te verschijnen in de bioscoop. Say hello to my little friend! Iedereen kent ongetwijfeld deze legendarische scène. Een tijdje terug werd onthuld dat Antoine Fuqua, de regisseur van onder andere Training Day en The Equalizer, de regie op zich zou nemen van de nieuwe Scarface remake. Dit gaat echter niet door. Maar deze week werd wel bekend dat Diego Luna gecast werd voor de hoofdrol. De acteur is vooral bekend van zijn rol in de kaskraker Rogue One: A Star Wars Story, maar hij was ook recent te zien in films als Bloodfather en Elysium. Fuqua moet Scarface echter de rug toekeren, doordat hij binnenkort druk zal krijgen met de opnames van de tweede Equalizer. Deze film zal gereleased worden in september 2018. Universal Pictures wil echter snel van start gaan met de opnames van de nieuwe Scarface. Dus is men al gestart met de zoektocht naar een nieuwe regisseur. De gesprekken die regisseur Denis Villeneuve in december had met filmstudio Legendary hebben hun vruchten afgeworpen. De studio heeft Villeneuve officieel ingehuurd om de nieuwe bioscoopbewerking van de science fiction klassieker Dune te regisseren. Villeneuve kennen we onder andere van de films Arrival en Sicario. Het nieuws werd op Twitter bevestigd door de zoon van de overleden Dune-auteur Frank Herbert. Maar wat opvalt is dat Herbert naar het project verwijst als een Dune-filmserie, wat doet vermoeden dat het om een franchise zal gaan met meerdere delen. Villeneuve heeft alvast aangegeven dat het voor hem een lang gekoesterde droom is om Dune te mogen verfilmen. In 1984 verscheen de meest bekende verfilming tot op heden. Het verhaal speelt zich af in 10.191 en laat zien dat het gehele universum afhankelijk is van de grondstof spice. Dit is alleen te vinden op de droge en afgelegen planeet Arrakis. De bewoners van de planeet zijn in afwachting van hun verlosser die hen zal helpen in een oorlog tegen het keizerrijk Harkonnen. De fans van de Alien-franchise weten vaak niet te kiezen welke hun favoriet is. Alien uit 79 van Ridley Scott of Aliens, het vervolg, geregisseerd door James Cameron uit 86. De films hebben een enorme invloed gehad op het genre en kregen ook flink wat vervolgen. Aliens en Avatar-regisseur James Cameron blijkt echter geen fan van de vervolgen. De franchise is volgens hem alle kanten opgegaan. Ridley Scott deed de eerste film. En hij inspireerde Cameron en een complete generatie van filmmakers en sci-fi fans met die ene film. Er zijn zoveel films die geen stijl eraan hebben ontleend, inclusief Camerons eigen Aliens, die hij als een soort fanboy heeft gemaakt. Over wat er daarna gebeurd is, neemt hij geen enkele verantwoordelijkheid. Hij denkt dat beide films een bepaalde plek in de tijd hebben, als een referentiepunt. Maar is het nog wel gevalideerd om nog andere te maken? Hij is en blijft wel een grote fan van Ridley Scott. Het is een groot artiest en hij leert altijd bij van hem. Het is fascinerend om te zien dat hij terugkeert naar zijn eigen franchise. Alien Covenant staat gepland voor 18 mei. En Cameron werkt ondertussen nog aan zijn Avatar vervolgen. Maar naast zijn eigen Avatar-films zal hij het binnenkort ook druk krijgen met die andere franchise die hij heeft gelanceerd, de Terminator-films. In 2019 vloeien de Terminator-rechten terug naar James Cameron, die zich als een godvader zal ontfermen over de nieuwe films. Samen met Deadpool-regisseur Tim Miller zal Cameron aan de slag gaan met de nieuwe Terminator-film. Het is nog niet bekend waarover deze film zal gaan, maar de meest logische optie lijkt een reboot of een direct vervolg op de eerste twee films van Cameron. De film zou mogelijk een definitief punt achter de franchise moeten zetten. Dit weekend is het weer Super Bowl Sunday. En dat betekent voor elke filmliefhebber heel veel nieuwe filmtrailers. Hou onze YouTube-pagina zeker in het oog,
want we verzamelen alle trailers in een leuke afspeellijst. Bedankt iedereen om te kijken en tot volgende week!